Hoi allemaal, leuk jullie kijken naar deze nieuwe video. Ik ben Martijn en ik ga jullie vandaag uitleggen hoe je je riem kan spannen zonder spanningsmeter. Met behulp van een bidon en een scheerlui. Blijf gewoon kijken. Hoe ben ik op het idee gekomen? Dat zal ik je eens gauw vertellen. Ik werk in de Santoswinkel en dan werk ik heel vaak met een riemspanningsmeter. En ik krijg vaak de vraag, goh Martijn, wat nou als ik op vakantie ga, hoe kan ik dit dan het beste stellen? Goeie vraag, je hebt die riemspanningsmeter niet mee. Meestal vertel ik dat je het op het gevoel moet doen en dan geef je dus gewoon aan wat het juiste gevoel moet zijn. Maar goed, te strak is ook niet al te fijn, te los, dan zie je snel dat die slijtage op gaat leveren. Dus ik dacht, hoe moet ik dit in hemelsnaam bedenken, anders uitleggen. Dus op een gegeven moment fietste ik naar huis en dacht ik, dit moet toch veel makkelijker kunnen. En ik keek naar beneden en ik zag mijn bidon in mijn frame zitten. Ik denk, dat is eigenlijk niet eens zo slecht idee. Dus, wat gaan we doen? Let's go! Oké, ik heb mijn fiets even klaargezet. Wat je dus ziet is de setup met de riem. We hebben, als we het pedaal even rond zouden draaien, dan zien we dat de riem hier strak staat en op een gegeven moment hier los zit. Zie je dat? Dus al die tandwielbladen die zijn nooit even helemaal rond. En wat je dan vaak ziet is dat hij een strak en een los punt heeft. Nou, wat we gaan doen is dat we het strakke punt op gaan zoeken. Nou moet ik er wel even bij zeggen dat mijn riem op dit moment de juiste spanning heeft. Dus wat je van tevoren moet doen voordat je op vakantie gaat, is juist dit. Want dan weet je in ieder geval dat je de juiste spanningsmeter mee hebt op reis. Is die al slap, ja, dan wordt het vrij lastig. Maar we hebben nu eigenlijk de juiste spanning al. Dat heb ik op het werk al gecheckt met de riemspanningsmeter. En wat je nu hebt, is het strakste punt. Nou, wat we dan gaan doen, met behulp van het scheerlijntje en de bidon natuurlijk, ga ik jullie nu uitleggen. Als het goed is, hoop ik dat jullie allemaal een beetje weten hoe je je riem spant. Zo niet, dan zal ik dat ook zo even aan het einde uitleggen. Maar het meest belangrijke is deze lijn. Ik zorg dat deze lijn straks gelijk ligt met mijn riem. Dus je kan hem hier, mocht je hier eentje zijn, kun je hem hier aan vast knopen en kun je hem recht trekken. Maar het meest makkelijk vind ik zelf om hem gewoon vast te houden zo. Dus dan weet ik dat als ik achter mijn fiets sta, kijken, dan is dit is mijn riemspanningslijn, mijn riemspanningslijn. Oké, dan gaan we nu kijken. Dit is dus de correcte spanning. Als ik mijn bidon erop zet, het meest makkelijk is eigenlijk om je fiets iets schuin te hebben staan, dan zie je, kan ik dat nog doen trouwens? Juist, gewoon handig zo standaard. Laat hij dan hangen. Dan zie je dat die bidon inzakt op de punt waar mijn riem zit. Even liggen. En wat ik dan ga doen is dat lijntje langs mijn bidon opleggen. Check. Dan weet ik dat mijn spanning voor deze fiets, het verschilt per fiets, want of je nou een Koga hebt, of je nou een Santos hebt, of je nou een Itworks hebt, dat is allemaal een beetje verschillend. Maar deze afstand, hard, kan dus verschillen. En wat je dan ziet is als ik mijn bidon erop zet, in het midden van de riem, en ik leg mijn lijn er langs op, komt die bij mij tot hier. Dus als ik daar met de stift een streepje op ga zetten en ik ben onderweg, dan kan ik op deze manier gewoon mijn riemspanning controleren en dan weet ik in ieder geval zeker dat ik altijd de juiste riemspanning heb. Oké, nadat we deze hebben losgedraaid, hoppakee, steek ik mijn inbus aan deze kant erin en dan kan ik zeg maar mijn bracket naar voren of naar achter draaien. Dat houdt in dat als ik deze draai, dat mijn trapas naar achter gaat en naar voren. Gaat hij naar achter, zie je dat mijn riem losser komt te zitten.
draai ik deze dan naar voren. Dan komt mijn riem dus strakker. Let op, nog iets. Op. Zie, nou komt hij een stuk strakker te staan. En wat we dan moeten gaan doen, is stap voor stap de riem op spanning zetten. Dat jij denkt dat oké is. De bouten vastdraaien. En dan met de scheerlijn, veter, whatever it may be, dat je daarmee zeg maar je riemspanning gaat controleren. Oké, bedankt voor het kijken. Hopelijk is het jullie gelukt. Heb je vragen? Stel ze gerust in de comments. Vind je deze video leuk? Klik dan op like en abonneer op mijn kanaal. Zo kan ik in ieder geval meer van deze video's proberen te maken. En ja, ik ben benieuwd of je het leuk vond. Ja of nee? Bedankt voor het kijken en een fijne dag. Doei!